We staan hier nu boven op het WTC en dan zijn de daken te zien. Als je gewoon in het landschap staat, ja, dan zie je die daken eigenlijk niet. Dus zou je ook de zonnepanelen niet kunnen zien. En het is ook heel makkelijk. Je kan ze echt in de optimale richting zetten van de zon. Waardoor je eigenlijk een optimale benutting kan hebben van je zonne-energie. Hier is eigenlijk een redelijk goed voorbeeld. Omdat het dak van onder tot boven volgelegd is met zonnepanelen. Helaas niet het gehele dak. Het komt weer door de zon, de schaduw van de bomen die er staan. Maar het liefst zien wij dat het gehele dak volgelegd is. Zodat je met de dakvorm mee, de hele vorm van het gebouw als het ware, meeneemt. Waardoor ze eigenlijk ook het minste aandacht trekken in het landschap. Omdat het gewoon één beeld is dan. Zo zegt Atelier Friesland het liefst dat de panielen del zet worden. Wat ze net mooi vinden is in een paniel op een zeedieken of in de graaide. Friesland staat bekend om de klei in de grijthoeken en in het grasland. En als je daar zonnepanelen op gaat neerleggen, ja, dan wordt eigenlijk een soort industrialisatie die je gaat toepassen op het Friese landschap. Deputaire Hans Konst krijgt het net vrege advies. Het atelier zocht uit haar zelfs hoe het paneel het mooiste in te passen binnen. Het streven van de provincie is 50 megawatt in 2015 te heljen. Maar op deze wijze kinderen wel zo'n 100 megawatt uit de zinnen hellen worden. Landelijke regels zitten likwijls in het paard. Maar dat is wel op te lossen, ten Konst. Wij hebben kwartlint een Green Deal afsluiten met het ministerie. In het kader van de Green Deal zei het ministerie: als je zorgen dat er steeds meer groene stroom en duurzame energie komt, dan willen wij regels om een pasje, dan willen wij mogelijkheden scheppen. Nou, dit luidt zeer voor de hand om als eerste met hun in gesprek zijn van hoe maken wij het mogelijk dat het voor bedrijven en voor particulieren interessanter wordt dan het juist al is om zonnepanelen aan te schaffen. En dan komt die zo'n 100 megawatt misschien toch een stapje gauwer dichterbij. Wij kennen op een hele mooie manier zo'n 100 megawatt deel is. Dat moeten we gewoon doen.